Simmerwaar, simmerwille, simmerwarmte, joert en temperatuur om bij de 24, 26 graden heen. Simmerwaar, ik in uw provincie en wat is het dan prachtig. En dan kun je boeten wezen en dan kun je boeten alles dwan. En alles wat georganiseerd wordt, ik het komende Pinksterweekend, het ziet er fantastisch uit. We hadden deze morgen niet lang op wachten, maar dan is het X4 en dan heb ik wat. Simmerwaar. Ja. Ah, heerlijk. Nee, even zitten meneer, jongen. Wat mooi weer. En dan morgen. Morgen doe je maar zinnen. Flink wat zinnen ik. En hege temperaturen niet. Maar de morgen, dan weer even in het waarsje. Man dit middag zit mijn papegaai in deze kooi. Zoals altijd dat het mooi waar is. En ik rond mij de stok vanuit de kamer ga ik zoals nou naar daar. En ik wil hem op stappen letten. En ja, de kooi is die Safir, ik hielp me dat ik met de hand erin koer. En hij stapte op. En in een fractie van een seconde ja, fladderde eruit. En ja, omdat de vleernekoer vliegen toch door deze beperkte opening ja, eruit en voetzie. Hoe waar hebben we het? Hoe Noah, de grijze roodstaart. Hoe ben je eronder? Ja, ik vind het natuurlijk vreselijk. Je mist het beest, want hij praatte als brugman. En ja, het is nou stil en ja, ik heb dit nooit tegenkend. Nou is er nou een soort grien onder bij hem, dus daar kinderen hem tussen verschoelen. Ja. Maar je zei al, hij kan praten als brugman. Ja. Wat voor teksten met de meesten op letten? Nou, hij kent zijn namen zeggen, Noah uiteraard, en doeg en hoi en kom maar bij mem, want ja, hè, zo praat ik zeer. Het is een Frieske papegaai. Juist, hij is Friestalig. Ja, en ja, hoi en kom maar en ja, koppie krauw en ja, van alles. Had meesten nou sjuggen? Wat kies je dan het beste dwan? Ja, mij bel je
En dan ben ik al heel blij als je nog weet dat er leeft. En verder zal het heel moeilijk worden. Hij zal ergens landen moeten of zitten en dat diegene rustig blijft. En dat hij daar zitten blijft. Maar ja, dat is 1 om 100. Heb je hem zelf ook al ontziek in West? Ja, zeer zeker, want je hebt geen rust. Nee, de eerste jongen en juster ik, dan kun je net rustig op een bank zitten. Je hebt de neiging om weer door het dorp te fietsen. En op het laatst je wordt er lieke zenuwachtig van. En de mensen zullen op het laatst ik wil denken, daar fietst die ik alweer en die zit maar omheen. Dus ik denk, dat mag ik me ophouden. Want waar ik op dat moment ben, hij kan wel aan de andere kant van het dorp zitten. En je weet het net. Dus nee, om mezelf, daar ben ik mee gestopt. Sasje het nou eruit. En opmerkelijk is bij deze papegaai de rede stut. En ik wil een oproep aan de mensen van die iets zeggen en jaren dat ze contact met ons opnemen. Daar hoop ik op.